We komen vaak dit jaar. Vlak voordat ik mijn afscheid zal nemen als dirigent, kom ik hier met een heel mooi en toegankelijk klassiek programma, Mozart en Beethoven. U heeft bijvoorbeeld ook het vastelavondsconcert hier. Simone Lamsma, misschien wel de grootste Nederlandse violiste sinds de bliksemcarrière van Jaap van Zweden. Dus ik vind het werkelijk een heel mooi programma. De breedheid die mijn orkest tentoonspreidt, ook met belangrijke gastdirigenten. Het aantal concerten, programma's die ik geef, het is ook een heel breed gebied. Het gaat van de Messiah van Handel tot een aangrijpende opera van Janáček. Het gaat van geliefde symfonieën van Beethoven, Mozart, Haydn tot minder toegankelijk werk van Stravinsky. Onbekende meesterstukken van Dvořák. Mahler komt nog een keer om de hoek kijken. Het is nog steeds het Mahlerjaar. Mahler is nu in 2011 precies een eeuw geleden overleden. En vorig jaar was hij precies 1,5 eeuw geboren. Ik dirigeerde 3 weken geleden in Dortmund en de mensen begonnen te lachen toen ze me zagen, omdat ze vonden dat ik op Mahler leek. Ik zeg, ja, maar dat doe ik ook elke ochtend in de badkamer, ben ik een half uur bezig om al die accentjes aan te brengen. Nou ja, goed, natuurlijk onzin. Maar Henri en ik zullen heel graag de eerste exemplaren aanbieden. En ik hoop dat u er allemaal goede nota van neemt. En dat u ons orkest in deze tijden die niet zo onbewolkt zijn, met uw gretige aanwezigheid blijft ondersteunen.